en heren. Oh nee, sorry. Dank u wel, dames en heren. Mag ik de deelnemers bezoeken tot een rijden van een allerlaatste ronde, waarmee dus een prachtig einde, een mooie afsluiting komt aan een buitengewoon gedenkwaardige avond hier in Sneek, in de oude binnenstad, waar wij voor de zoveelste keer met buitengewoon genoegen namens onze vereniging het Friese Tuigpaard acte de présence hebben gegeven met het rijke cultuurbezit van onze leden. Ze komen zo dadelijk nog een keer terug, dames en heren. Ik mag u alvast bijzonder dankzeggen voor uw belangstelling. En wij zien u graag bij de volgende gelegenheid. Wie weet op 24 juli bij de Wienervrijloft in Jouren. Je weet het maar nooit. Want Friesland is net zo heel groot. Het zou samen kunnen. Dank aan uw juryleden. Nog eens dank aan de organisatie hier. Graag tot een andere keer voor de winnaars. Wij en dochter Reina van jou. Dan Willem en Antonia en Pogga van Zonder. Sjen, Dion en Niels Koster met Marcel. André en Anneke van der Staal. Duwen. Van de Brunsma en Hedwig Terpstra. Mijn Hessel, uit Amsterdam. De winnaars van het schoonste geheel, Rick en Eline Schoenmaker. Dan Aisha Bauma en Kamstra. Bram van der Weg en Hinke Jansma van Kolmersma. Peter en Marie Raak van Oldenmark. Kijk, die Hessel nog eens even lekker walsen, dames en heren. Ja, ja. Ik ken het wel. Ruud en Sita Hoekstra, uit Hoppenwier. Ja, dat is de oude dieren. Ja, want de zwager die komt van Huishoud kwam er ik wel, die ben er vroeger ik wel geweest, maar later is het niet meer. Ik ken het ook wel meestal, ik vroeger ook mijn haat.